Goedemiddag allemaal. Sietse komt ook nog binnen. Mooi. Voor mij zijn bijna alle mensen die zich hebben aangemeld zijn in de webinar. Goedemiddag. Welkom bij het Warsped WMS webinar, update webinar, wat we hopelijk wat vaker ook gaan organiseren om jullie op de hoogte te houden van alles wat er ruilt en zeilt rondom dit product. Ik zit hier samen met Rick Meijer. Rick gaat jullie straks inhoudelijk alles vertellen over wat we de afgelopen periode hebben gedaan. Ik ga jullie in eerste instantie nog even lastigvallen met hetgeen wat wij als optimizers de afgelopen periode hebben gedaan als organisatie. Ik denk goed om dat met jullie te delen. We zijn de afgelopen periode hard gegroeid als optimizers zijnde. En een van onze slogans is Let's Grow Together. En dat doen we als organisatie ook. Wij werken inmiddels met zo'n 180 collega's op 5 locaties in Europa. Daar zijn we heel blij mee en ook heel trots op. Dat we enorm zijn gegroeid als organisatie. Als je kijkt hoe wij zijn gegroeid, dan zie je dat we in de loop van de jaren een aantal overnames hebben gedaan. Maar we groeien ook gewoon vanuit onszelf. Door de klanten die we hebben, nieuwe klanten die we binnenkrijgen rondom de producten die we binnen Optimizers voeren. Als je kijkt naar de historie, dan zijn we ooit in Nijkerk gestart, daar zitten we nog steeds. En hebben we in coronatijd hebben wij Nativity overgenomen en EasyBee. En die producten hebben we geïncorporeerd, zoals het heel mooi heet. Dus we hebben Tweakwise als apart product nog steeds in de markt staan. Maar de andere producten zijn we echt bezig om die binnen onze organisatie verder te incorporeren en vooral ook van elkaars kennis en kunde gebruik te maken. Inmiddels is meer dan 80% van onze omzet is e-commerce gerelateerd. Dat is een enorme stap die we hebben gezet. Met klanten als Vonk, we zien Scapino en dat soort grote merken, maar ook gewoon de B2B klanten die we bedienen met onze B2B e-commerce propositie. We zien daar een enorme kruisbestuiving ontstaan tussen logistieke klanten en klanten die in e-commerce zitten. Dat is heel leuk om mee te maken en te zien. Inmiddels hebben wij ruim 1300 klanten die we bedienen over de locaties. En de locaties, daar praat je echt over Nijkerk, Zwolle, Groningen. Maar ook in Stockholm. We hebben vorig jaar nog een overname gedaan in Stockholm. Een e-commerce platform gekocht, een B2B e-commerce platform. Waar we weer producten van ons koppelen aan dat platform. Om in de Nordics ook weer te groeien. En daarnaast hebben we nog een vestiging in New York. Waar we inmiddels een 25-tal klanten in Amerika bedienen. Nou, vandaag hebben we best wel wat te vertellen. Dus ik denk ook wel interessant voor jullie om te horen. Waarschijnlijk hebben jullie het merk Core Suite al een paar keer voorbij zien komen. We hebben eigenlijk alle producten die we binnen Optimizers voeren, dus alle producten, maar wel een heel aantal van die producten, hebben we in de suite gestopt. Om het maar zo te zeggen. Dus een pakket waarin we een aantal belangrijke producten binnen de organisatie in één suite stoppen. En hebben gezegd van, joh, dit is de suite die wij bedienen van order tot aanlevering. Dus de sales app voor sales, dat gaat straks Core Sales heten. Die kennen de meeste partijen wel. Die hebben we daarin gestopt. We hebben een product Core Commerce erin gestopt. Dat is een B2C e-commerce platform. Portal, voormalig Portal for Sales. Daar hebben we eigenlijk nu 2 smaken in, hebben we daarin gestopt. En logistiek, maar ook delivery met App2Track app die zit binnen die suite. Vandaar dat we ook zeggen van dat het voorziet van order tot aan delivery. Als je kijkt naar bedrijven die zaken willen automatiseren. En er zit hier in het plaatje al een bullet met logistics. Want wij gaan de naam van Warsped WMS gaan we wijzigen. En dat gaan we wijzigen naar Core Logistics. En je hoort al de naam Core ook bij andere producten. En dus we hebben Core Suite, de suite die daarin naar voren komt. En waarin we alle producten stoppen. En de logistieke tak van onze organisatie, qua producten, die gaan we voortaan Core Logistics noemen. En daar zit
WMS in, maar ook onze EDI-software zit daarin. Dus bij elkaar rond de 200 klanten die we daarin bedienen. En die we onder dezelfde noemer dan ook terug laten komen in de suite van CoreSuite. En dan zullen wij denken, hey, oké, nou, dat is een naamsverandering. Op zich niet veel spannend, want we veranderen het logo. En natuurlijk zal de software hetzelfde blijven doen. Het is alleen wel even goed om dat te beseffen. Als je een mail binnenkrijgt van Core Logistics, dan heeft dat dus met het WMS of met EDI te maken. En nou, dat is wel goed om even te vertellen natuurlijk aan onze klanten. Als je kijkt naar onze organisatie, en ik hoop dat het te lezen is, dit plaatje. En dan zien wij binnen onze organisatie dat we een platform hebben gecreëerd. We hebben een soort mega stekkerdoos in de cloud gebouwd. Dat noemen we het Optimizers Platform. En daar koppelen we eigenlijk met nagenoeg alle ERP-systemen koppelen we daarmee, die we tegenkomen binnen met name Noord-Europa. En daar hebben we App for Sales, dat heet dan Core Sales, aan gekoppeld. Daar hebben we ook Core Commerce, de B2C e-commerce aangekoppeld. En ook Portal, de B2B e-commerce aangekoppeld. Dus dat platform, daar maken we veel gebruik van. En we zijn ook bezig om daarvan gebruik te maken als je kijkt naar onze logistiek. Dus naar App2Track en Core Logistics. Nou, App for Sales, misschien kent u het product wel, misschien kent u het helemaal niet. Dus het is wel even goed om te noemen. Dat heet Core Sales, dat is weer onderdeel van de suite. Is echt een app die door rond de 750 bedrijven inmiddels in 25 landen wordt gebruikt. Dus dat product heeft een enorme vlucht gekend de afgelopen jaren. Is een product die we ook heel snel live kunnen trekken bij klanten. En wat we eigenlijk doen is we stoppen een stekker in het ERP-systeem. En we halen artikelen en klanten op. En we zorgen ervoor dat we een live communicatie hebben met het ERP-systeem. En in de app zie je klanten, zie je artikelen en de prijzen bij de klanten. En kun je heel gemakkelijk nieuwe klanten noteren, maar ook orders noteren. En daar maken heel veel klanten gebruik van. Als je zegt, joh, ik vind het wel interessant, App for Sales. Als je een telefoon hebt of een iPad of een ander soortig Android-device. Wat dat betreft kunnen we op alle soorten platformen draaien. Dan moet je eens in de store App for Sales intikken en dan kan je hem ook downloaden en dan kun je hem ook gewoon proberen. Dat is altijd wel leuk om te doen. Zeg van, hey, ik wil die app wel eens zien wat het nou doet. Het werkt zo simpel dat we vaak niet eens een demo hoeven geven. Je kunt hem gewoon downloaden. Je zegt van die demo-administratie gebruiken. En ga het maar eens bekijken. Je kunt er ook offline mee werken. Dus het is niet alleen dat je online ermee kan werken. Je kunt er ook offline mee werken. Core Commerce heb ik net al even aangetikt. Dat is een product wat we de afgelopen jaren in ons portfolio kregen. Is een platform voor B2C. En dus even goed om te vertellen. We hebben in Zwolle zo'n 60 collega's die in teams werken aan Core Commerce voor klanten. En dan moet je denken aan voor Fonk bijvoorbeeld. Hebben wij nagenoeg de complete back-office en front-office ontwikkeld voor hun website. Travelbags draait er helemaal op. Scapino Zinks draait er helemaal op. Dan praat je wel over grote B2C-omgevingen. Maar we hebben ook wat kleinere klanten erop draaien. We hebben ook een SaaS-variant ervan. Dus die binnen een kortere periode live kan zetten. Gekoppeld aan het Optimizers-platform. Dus het platform wat we koppelen aan de ERP-systemen. En ja, dit platform, als u zegt van nee, ik vind het interessant om eens de B2C-markt op te gaan. Of we hebben al iets draaien, maar ik wil nu naar een volgende stap. Dan wil ik u zeker aanraden om ons eens aan te tikken om over Core Commerce te praten. Want wij hebben collega's in Zwolle die daar echt hele gave dingen mee doen en die heel veel verstand hebben van e-commerce. Daarnaast hebben we nog een B2B-tak waar we over praten. Dat heet Core Portal. En dat is echt een portaal voor B2B bedrijven. En daar hebben we meerdere smaken in. We hebben een simpele versie die we binnen 1 à 2 dagen live kunnen trekken. Ik heb wel eens klanten die zeggen, ja, ik vond het leuk dat je dat vertelt. 1 dag een B2B webshop live, dat kan helemaal niet. Dat kunnen wij wel. En dat hebben we al honderden keren ook al gedaan. Dus dit product hebben we echt honderden sites mee draaien. En dit is echt een product wat weer wederom op het Optimizers platform draait. Gekoppeld dus aan je ERP-systeem. En wij kunnen in no time een B2B oplossing op zo'n manier live zetten. En dat kan
een simpele instap zijn, maar we kunnen ook naar een vervolgsmaak gaan die veel uitgebreider is en waar je een hele flexibele voorkant krijgt en waar echt ontzettend veel toetsen en bellen aan vastzitten en waar we ook Tweakwise geïntegreerd in hebben. En Tweakwise is een van de producten uit Zwolle waar we heel erg blij mee zijn. Ik zeg altijd, Tweakwise is een plugin voor webshops om ervoor te zorgen dat een webshop gewoon meer verkoopt. Dus het zoeken, sorteren, filteren, de schappenindeling in een webshop, die wordt daarmee helemaal overgenomen. En we zorgen ervoor dat onze klanten daarmee gewoon echt simpelweg meer verkopen en een hogere conversie halen. En dus een erg gaaf product. Dus als jullie toevallig een andere soortige B2B of B2C shop hebben draaien en je hebt meer dan 1000 artikelen, dan is Tweakwise altijd interessant om te bekijken. Nou heb ik jullie allemaal dingen verteld die niet over Warspeed gaan. Maar nou gaat Rick vertellen over waar we de afgelopen periode mee bezig zijn geweest. En dan ben ik even stil. Ja, zoals Heiko zei, waar we de afgelopen tijd mee bezig zijn geweest, waar we nu mee bezig zijn en wat er binnenkort aan gaat komen. Allereerst wil ik de Silverlight naar Node-RED conversie nog even uitlichten. We hebben destijds een keer gekozen voor Silverlight als technologie om onze gebruikersinterface mee te bouwen. Helaas wordt dat al sinds 2021 niet meer ondersteund door Microsoft. Ook Internet Explorer die de Silverlight plugin kan draaien wordt sinds 2022 al niet meer ondersteund door Microsoft. Het draait nog wel. Maar er komen geen updates en security patches meer voor. Dus dat is wel een risico. En het laatste bericht wat we daarvan hebben is dat sinds 2023 op bepaalde versies van Windows 10 Internet Explorer ook niet meer mogelijk is. Het wordt gewoon uitgeschakeld. Dus dat moeten we overzetten naar Node-RED. De Silverlight flows blijven in principe wel draaien. Dus daar hoef je je op zich niet zorgen over te maken. Maar toegang tot de process designer is natuurlijk wel nodig om de conversie naar Node-RED te doen. Dus uiteindelijk moeten we wel over. Dit jaar komt er een sterke focus op de conversie van de resterende klanten naar Node-RED. Silverlight en Node-RED hebben een aantal dingen gemeen, maar doen het op een andere manier. In Silverlight zie je veel metadata gebruikt worden. Dat is een sterke datatype koppeling. Dus die behoedt je een beetje voor fouten maken tussen conversies van een bepaalde data. Node-RED gebruikt JavaScript en JSON-technologie. In principe kan dat alles naar alles converteren, maar dat betekent veel vrijheid en goed opletten. In Silverlight heb je ook niet heel veel quality of life features voor de process designer. Je kan een flow designen, maar het kost even wat moeite en sommige dingen zijn een beetje finicky. In Node-RED heb je een hele aangename gebruikersinterface met uitgebreide quality of life features. Process flows in Silverlight gaan van boven naar beneden en in Node-RED van links naar rechts. Dat is even wennen, maar Node-RED heeft daarbij wel de feature om flows op te knippen in kleinere leesbare stukjes flow. Dus dat maakt het wel weer prettiger. Toen we Node-RED hebben geïmplementeerd, hebben we alle shapes van Silverlight gepakt en met dezelfde logica geïmplementeerd als in Silverlight. Dus ze zijn, Node-RED en Silverlight zijn functioneel volledig compatible met elkaar. Inmiddels zitten we al een tijdje op Node-RED, dus zijn we daar vrolijk verder aan het bouwen. Er zijn ook een aantal eigenschappen die Node-RED heeft die goed zijn om even te benoemen. Een van de redenen waarom we daar natuurlijk voor gekozen hebben. Er zijn meerdere mogelijkheden om te debuggen, waaronder het live pauzeren en het debuggen van flows. Ook de dataflow is beter inzichtelijk te maken. In bijvoorbeeld process control zie je meer informatie over waar die flow nou precies mee bezig is en mee aan het rekenen is. En die dataflow is ook beter compatible met de hedendaagse webtechnologie. Ook heeft Node-RED een scala aan integratiemogelijkheden. Alles van API shapes tot WebSocket verbindingen, TCP verbindingen en zelfs PLC verbindingen. Daarmee kun je externe systemen aansluiten of robotisatie aansluiten of productiemachines aansluiten. Je kan het zo gek niet bedenken. Ook heeft Node-RED een eigen community. Het is open source. Dus dat betekent dat er publiekelijk toegankelijke extra shapes te downloaden zijn die soms handig kunnen zijn. Om je te laten zien hoe makkelijk het is om integratie te doen, heb ik hier een filmpje opgenomen. Node-RED biedt een aantal opties om op een eenvoudige manier te integreren met andere systemen.
Hoe eenvoudig dit kan zijn, laat ik je zien. In deze browsertab heb ik een API-call naar getStock openstaan. Hier zou ik graag mijn voorraadstand willen zien. Echter, deze API bestaat nog niet en als ik een browsertab ververs, krijg ik geen resultaat. We gaan naar WarSpeed, de process flows en we maken een nieuwe flow aan met het type none. Door Ctrl ingedrukt te houden kan ik snel een nieuwe node op het diagram vlak zetten. De HTTP-in-node maakt voor mij een API-call. Met de expander kan ik mijn voorraadstand ophalen. Daarvoor gebruik ik het type stockfragment. Van de stockfragment wil ik graag zien de locality code, de itemcode, de lot- en sublotcode, het aantal en de base-URM. Ik wil deze wel filteren op status, zodat ik alleen actieve voorraad terugkrijg en geen reserveringen. Met de response node stuur ik mijn antwoord terug. 200 betekent het is gelukt, hier is je antwoord. Als ik nu naar deze browsertab ga en ik ververs hem, dan krijg ik mijn voorraadstand te zien. Hier heb ik een API-call openstaan om een plaatje op te halen van een specifiek artikel. In de URL kan ik meegeven welk artikel ik graag wil zien. We gaan naar WarSpeed en naar de Process Designer en met de HTTP-in-node maak ik de nieuwe API-call aan. Met de expander kan ik het plaatje ophalen wat bij dit artikel hoort. Ik gebruik het type item en ik graaf door naar het plaatje. Deze moeten we wel filteren op de artikelcode die meegegeven is. Omdat het hier gaat om binary data, moet ik een extra stap doen. Met de HTTP response node geef ik mijn antwoord weer terug. Omdat het gaat om binary data, moet ik even aan de aanvrager aangeven dat ik een plaatje terugstuur. Dit deploy ik en als ik nu naar deze browsertab ga, dan krijg ik het plaatje te zien. Als ik de URL verander naar Cola Regular, krijg ik het plaatje van Cola te zien. Ja, zo zie je dat je binnen een paar minuten eigenlijk al een volledige API-call hebt draaien binnen Node-RED zonder codewijzigingen. Dat is natuurlijk een extreem krachtig mechanisme. Wat we de laatste tijd hebben toegevoegd aan de applicatie zijn de volgende dingen. Ik ga ze stuk voor stuk langs. We hebben in-process counting toegevoegd. Dat is een feature waarmee je een telling kan uitvoeren tijdens een ander werkproces, bijvoorbeeld pikken. Je kan instellen in de count profiles wanneer er geteld moet worden. Dat moet gekoppeld worden aan de policies om aan te geven binnen welke localities en welke artikelen er geteld moet worden. En op de activity type geef je aan dat dit proces, bijvoorbeeld pikken, ondersteunt dat je tijdens dit proces kan gaan tellen. Er zijn een aantal momenten waarin je kan aangeven dat er geteld moet worden. Count to zero geeft aan dat je graag wilt tellen wanneer de voorraad opraakt. Count near zero geeft aan dat je graag wilt tellen wanneer het voorraadaantal onder een aantal komt waarvan je met één oogopslag kan zien hoeveel er ligt. Count after withdrawals geeft aan dat je een x aantal keer wil kunnen pikken voordat er geteld moet worden. Bijvoorbeeld elke 5 picks wil je een keertje tellen. Count after time geeft aan dat je wilt tellen zodra er al een lange tijd niet geteld is. Aan de rechterkant kun je een screenshot zien van de scanner. En daar zie je eigenlijk gewoon de velden die je gewend bent, behalve één extra veldje. Nadat je het aantal hebt ingevuld en een van deze telmomenten aanbreekt, zal het systeem je vragen om de voorraad te tellen die overblijft nadat je gepikt hebt. Dat kun je ingeven. Het systeem geeft ook aan of dat aantal wat je hebt ingegeven klopt of niet klopt. Maar laat niet zien wat het volledige verwachte aantal is. Dus het blijft een blinde telling. De operator kan eventueel teruggaan om voor de zekerheid nog maar een keertje te tellen. Met deze feature hebben we ook cycle counting functionaliteit in WarSpeed ingebouwd, wat eerder via inrichting ging.
Dat gebeurt met dezelfde count profiles, alleen die worden aan de itemzone koppeling ingevuld. Met een shape kun je een flowtje bouwen die een periodiek teladvies genereert. Ook zijn er een aantal klanten die ons gevraagd hebben om te beperken welke activity types een gebruiker kan kiezen in de scanner. Dit hebben we geïmplementeerd door de vehicle zone selectie 1 niveautje omhoog te tillen. Je hoeft het dus niet meer in te vullen wanneer je My Assignments ingaat, maar je vult het in wanneer je inlogt op de scanner. Dat betekent dat de vehicle zone selectie beschikbaar wordt ook bij menuopties zoals Stock Scan, Direct Count en Direct Replenishment. De vehicle kan gebruikt worden om activity types aan te koppelen. En deze activity types worden gebruikt om te filteren welke activity types er gebruikt mogen worden voor bijvoorbeeld Direct Count. Zo kun je beperken dat alleen sommige teltypes in de scanner beschikbaar zijn. Omdat je ook een zoneselectie hebt bij de vehicle, wordt de zoneselectie gebruikt om te filteren welke localities je mag scannen. Als jij ervoor kiest als operator om binnen een bepaalde zone actief te zijn, dan kun je dus in Stock Scan, Direct Replenishment en Direct Count ook alleen maar locality scannen binnen die zone. Daarnaast hebben we een aantal allocatieregels toegevoegd. Warspeed kent veel allocatieregels die gebaseerd zijn op het soort voorraad en de eigenschappen van de voorraad. En eigenlijk op basis van locality kun je weinig anders doen behalve pick of bulk voorrang geven. Met de path order sorteringsregel kun je daar nog iets meer in bepalen, zoals bijvoorbeeld het voorrang geven voor uitloop picklocaties over vaste picklocaties. Uiteraard is dit gebonden aan de andere regels, dus meestal is een combinatie van FEVO en daarna path order een goede optie. Ook is er een regel toegevoegd die bulksorteringen wat makkelijker maakt wanneer er meerdere bulk voorraad op één locality staat. Denk bijvoorbeeld aan doorrolstellingen. Warspeed heeft heel vaak de neiging met de huidige allocatieregels om een voorkeur te geven aan het aantal wat op een LP ligt. Maar dat betekent soms dat er een selectie midden in een doorrolstelling wordt gemaakt. Met deze nieuwe sorteringsregel wordt de hele doorrolstelling gegroepeerd als één gegeven. En de volgende sorteringsregel die pakt over en die gaat binnen die locality sorteren. Dus als je als volgende regel bijvoorbeeld FIFO kiest, dan heb je een hele logische sortering. Ook zijn er een aantal dingen waar we nu nog mee bezig zijn. Dat is onder andere cloud en documentatie. Voor documentatie zijn we bezig met infographics. Die zullen de kernconcepten van Warspeed beschrijven en die vormen daarmee ook de basis van documentatie en training. Ook zijn we bezig om de functionele documentatie uit te breiden voor ons systeem. Het gaat dan vooral om de functionaliteit die niet gebonden is aan klantspecifieke inrichting. Dus denk daarbij aan waar schermen voor bedoeld zijn, wat sommige knopjes of instellingen doen. Ook zijn we bezig om een applicatietraining op te zetten. Dit kan klanten helpen om key users uit te breiden of kennis vers te houden of zelfs verdiepende kennis van het systeem op te zoeken. Ook zijn we bezig om onze applicatie naar de cloud toe te brengen. De eerste versie daarvan zal de Cloud Ready release zijn. Deze versie van de applicatie is daarmee te draaien in de Optimizers Cloud. Dat betekent dat als je dat afneemt, je geen zorgen meer hoeft te maken over een eigen IT-infrastructuur. Het enige wat je nodig hebt is een browser en een internetverbinding. Ook heeft het een aantal voordelen om in de Optimizers Cloud te draaien, want je voldoet bijvoorbeeld altijd aan de system requirements. Je hoeft je dus geen zorgen meer te maken over hardware. Ook krijg je 2 omgevingen, een acceptatie- en een productieomgeving. Deze omgevingen zijn zodanig van elkaar gescheiden dat een wijziging op acceptatie geen effect heeft op productie en vice versa. De Cloud Ready release zal voorlopig nog beschikbaar blijven voor on-premise installatie. Maar Silverlight wordt daar niet meer ondersteund. Dus wil je naar deze versie overstappen, dan zul je de conversie naar Node-RED gedaan moeten hebben. Ook de integrator wordt niet meer ondersteund in de Optimizers Cloud omgeving. Je kan daarvoor als alternatief de EDI gateway gebruiken. Of een custom koppeling op basis van API's. De integrator wordt voorlopig nog even meegeleverd in de on-premise release voor degenen die nog on-premise willen draaien daarmee. Vanaf de Cloud Ready release dragen we de naam Core Logistics. En nog een aantal dingen waar we mee bezig zijn die binnenkort gaan komen.
We zijn van plan om een public API te gaan aanbieden. Als Optimizers of als Warpspeed in de cloud draait, dan is het natuurlijk wel minder makkelijk om daarbij te kunnen en om daar tegenaan te automatiseren. Een public API biedt een soort stopcontact voor andere applicaties om een stekker in te steken. En geeft daarmee mogelijkheid om te integreren met andere systemen. Je kan van buitenaf de applicatie aansturen en automatiseren. De initiële versie daarvan zal waarschijnlijk dezelfde integratiemogelijkheden hebben als de EDI Gateway. En dat kan later uitgebreid worden. Node-RED kan nog steeds ingezet worden voor specifieke integraties. Maar de public API biedt het voordeel dat we dat wat stabieler kunnen bouwen, wat beter kunnen documenteren en meer betrouwbaar kunnen opzetten. Ook zijn we bezig met het voorsorteren op het gebruik van modules. Een enkele module stelt een gestandaardiseerd werkproces voor. Dat is vaak gebaseerd op best practices uit de markt. Een module is een klein stukje inrichting wat bij elkaar hoort om één werkproces voor elkaar te krijgen. Doordat het afgebakend en klein is, beperkt dat de impact van het deployen ervan. Het is vooral handig om een omgeving op te zetten. Het geeft een goed startpunt voor nieuwe klanten. Maar het is ook mogelijk om een enkele module te installeren bij bestaande omgevingen. En zolang die module origineel blijft, kunnen we die upgraden naar nieuwe versies met bugfixes en nieuwe functionaliteit. Als shapes de Lego-stenen van Warpspeed zijn, dan kun je een module zien als Duplo. Duplo en Lego zijn in principe gewoon compatible met elkaar. Mocht de module niet helemaal passen bij je, dan kunnen we die altijd nog opbreken in de Lego-steentjes en alsnog aanpassen. Zo blijven we flexibel daarmee. Nu gaat Heiko nog wat vertellen over hoe de Optimizers Cloud er precies uitziet. Klopt, dankjewel Rick. Ik ga de controle weer even nemen. Het is even goed om even te melden, dat had ik net even vergeten. Is, hierbovenin zie je wat knopjes staan, er staat onder andere VNA, vraag en antwoord. Mochten jullie vragen hebben, naar aanleiding van, van onze verhalen, dan voel je vrij om daar ook een vraag te deponeren. Dan kunnen we straks over 5 minuutjes kijken of we die vraag ook beantwoorden. Zodat iedereen daarvan ook gelijk op de hoogte is. Mooi, ik ga jullie dat vertellen over Optimizers Cloud. Dat is denk ik wel even goed om te benoemen dat Optimizers Cloud is niet alleen voor ons WMS, maar het is ook echt een cloud omgeving die we gebruiken voor nagenoeg alle onze producten. Als je kijkt naar hoe we onze producten verspreiden in de markt en hoe die implementeren, dan zijn wij echt een SaaS-bedrijf, Software as a Service. En heel veel producten leveren we inmiddels volledig via de cloud. Of zelfs uitsluitend via de cloud. Als je kijkt naar onze e-commerce producten, App for Sales, een deel van EDI-klanten, die bedienen we uitsluitend via de cloud. En we zien onze cloud ook echt als iets strategisch. En daarmee kunnen we ook voor zorgen dat als je kijkt naar troubles die er soms zijn rond servers of eisen die we stellen of de vertragingen die soms optreden op servers. Die willen we graag voorkomen bij klanten. We willen graag klanten een stabiel, snelle beleving geven. Wat ik merk in de wereld als je praat over cloud. Nou, ik heb even een plaatje van wolken opgezocht. Want dit is ook een beetje wat in de techniek vaak gebeurt. Je ziet allerlei soortige cloud-oplossingen op allerlei manieren. En het is wel goed om jullie goed uit te leggen van waar praten we over als we over de Optimizers Cloud praten. Want een WMS in de cloud aanbieden. Ik kan me nog herinneren dat 5 jaar geleden was het voor de meeste bedrijven wel heel eng. Moet alles via internet. Vinden we eng, vinden we griezelig. Maar inmiddels durf ik wel zo te zeggen dat als je kijkt naar onze cloud-oplossingen, dan geeft dat een hogere bedrijfsveiligheid en ook zekerheid van applicatie dan als je dat lokaal ergens installeert. En hetzelfde geldt eigenlijk wel voor het WMS. Nou,
de vraag komt dan vaak gelijk op van ja, leuk, maar wanneer is het nou beschikbaar? We zijn nu in de afrondende fase eigenlijk van de ontwikkeling rond Optimizers Cloud. Om even, wat ik net al uitlegde, is dat we natuurlijk Silverlight helemaal hebben uitgefaseerd. Maar we zijn ook nog bezig met bepaalde componenten nog sneller en beter en echt cloud te maken. Zodat jullie vanaf Q2 en Q3 al op onze cloud terecht kunnen met jullie WMS-systemen. En wat krijg je dan als klant van onze cloud? Dan krijg je gelijk 2 SaaS-omgevingen. Dus 1 voor de acceptatie en 1 voor de live-omgeving. En waarvoor hebben we 2 omgevingen? Nou, in de praktijk zien we dat de meeste klanten 2 omgevingen hebben. We zien dat klanten vaak eerst testen, een nieuwe versie. En als ze zeggen van ja, ik ben hier blij mee, dan gaat het naar een live-omgeving en dan wordt het live gezet. En dat gaan we ook op de SaaS-omgeving op zo'n manier zo doen. Daarnaast zeggen we ook van joh, je betaalt een bepaald bedrag, maar we gebruiken wel fair use policy. Want ja, uiteindelijk, we hebben natuurlijk klanten die beperkte hoeveelheden artikelen en transacties verwerken via ons WMS. We hebben ook klanten die heel veel transacties verwerken via het WMS. We hebben een gemiddelde klant ongeveer gepakt en hebben gezegd van joh, we doen een blok van 200.000 actieregels of activity regels die we daarin stoppen. Ga je daar overheen, dan kan je stapelen met nog een keertje 200.000 activity regels. Zodat we in ieder geval ook grote klanten prima kunnen bedienen met onze cloud-omgeving. En de vraag krijg je dan ook gelijk van, maar heb ik dan nog wel mijn eigen database? Ja, je hebt je eigen database. Dat hebben we wel zo geregeld, dat elke klant zijn eigen database heeft. Er zijn bepaalde zaken die wel worden geshared, maar absolute databases die zijn echt apart. Dus dat is iets wat we belangrijk vinden. En wat valt er binnen het abonnement wat je afneemt als je bij ons op de cloud komt? Daar valt de operating system en security updates onder. Dus je hebt geen eigen server meer nodig. Alles qua operating system en security updates wordt geregeld door Optimizers. Dat is denk ik wel iets wat heel veel klanten fijn zullen vinden. Want we zien echt wel veel klanten die worstelen met servers. En dan lopen ze achter qua operating system updates. En dan ben je eigenlijk niet meer veilig bezig. Want dan ben je eigenlijk weer open voor hacks. Nou, dat zijn dingen die je niet wil. Dus vandaar dat we zeggen van joh, dat valt echt binnen het maandbedrag. Onze INS-afdeling, we hebben een hele afdeling die zich alleen maar met servers, met Optimizers Cloud bezighouden. Die regelen dit. Die afdeling is ook helemaal ISO gecertificeerd. En dat is denk ik wel een hele belangrijke om in de overweging mee te nemen. Door onze ISO-certificatie hebben wij echt allerlei procedures binnen de organisatie vastgeschroefd. En werken afdelingen echt via een bepaalde procedure als de zaken gebeuren. En dat maakt het echt heel betrouwbaar en heel veilig. Dus dat is wel een zaak die daarin meespeelt. De updates van de software, jullie gebruiken WMS, dus als er een update plaatsvindt, normaal dan komt daar een consultant bij jullie over de vloer en die gaat de software in eerste instantie in de testomgeving installeren. Dan gaan jullie daarmee testen en dan komt hij nog een keer langs. Dan gaat de live-omgeving geïnstalleerd. Het installeren van de software gebeurt natuurlijk op onze cloud, dus dat doen wij hier remote. Dat is vrij eenvoudig. Maar een consultant neemt jullie wel mee echt met de update voor jullie omgeving. Dus we gaan niet in één keer iedereen updaten, want er zijn veel partijen die het WMS gebruiken en die specifieke inrichtingszaken hebben. Dus dat is niet verstandig om dan iedereen hetzelfde te geven. Maar we zorgen er echt voor dat de consultant jullie bij de hand neemt en naar een nieuwe versie toe migreert op een veilige manier. Zodat jullie gewoon op de cloud op dezelfde manier kunnen blijven werken. En wat kost die cloud dan? Die kost €950 per maand voor die 200.000 activity regels. Dus dat is wel een vaste prijs die we daarin hanteren. En willen partijen meer data gebruiken en meer transacties en dergelijke, dan is dat mogelijk. Maar dan hangt er natuurlijk wel een meerprijs aan. Nou, dat was een hele mond vol over Optimizers Cloud. Dan is even de vraag van, zijn er nog vragen gesteld in de vraag en antwoorden?
Dan komt de eerste. Wanneer verwachten jullie de documentatie en de applicatietraining gereed te hebben? Ik kijk even naar Rick. Dan hebben we nog, wordt deze webinar ook opgenomen, zodat we later terug kunnen kijken? Jazeker, dat gebeurt zeker. Dus we gaan alle klanten ook deze webinar toesturen, zodat iedereen dat rustig terug kan kijken of kan delen met zijn of haar collega. Oké, nou dat waren 2 vragen, dus dat was vrij kort. Ik denk dat Rick duidelijk is geweest. Mocht u nog meer vragen hebben, stel ze gerust. En anders wil ik iedereen bedanken voor de tijd die besteed is aan dit webinar. We zullen dit wel vaker proberen te organiseren, zodat we weer interessante en leuke dingen te melden hebben. Dus een korte manier om gelijk veel klanten te bereiken. Dus dat vinden we fijn. Rick, dankjewel voor je heldere uitleg over de nieuwe ontwikkelingen rond WarpSpeed. En iedereen bedankt voor de komst en voor het luisteren. En graag tot ziens.